Er is veel onduidelijkheid onder ouders van leerlingen op de Sint-Jozef Basisschool in Nootdorp. Dinsdag maakte Omroep West bekend dat enkele ouders aangifte hebben gedaan tegen een stel pestkoppen. Ze vinden dat de school te weinig doet aan pesten. Het nieuws zorgde voor onrust op de school. De school wil niet reageren op de berichten. Burgemeester Charlie Abtroot van Zoetermeer vindt radicalisering en het ronselen van jihadisten onaanvaardbaar. Hij maakt zich grote zorgen over jongeren uit zijn stad die naar Syrië vertrekken om daar te strijden tegen Assad. De burgemeester zegt in overleg te zijn met de Al-Qibla-moskee waar de jongeren geronseld zouden worden. Stanley A. gaat in beroep tegen zijn straf voor de moord op de 15-jarige Ximena Pietersen uit Nootdorp. A. werd 2 weken geleden veroordeeld tot 7 jaar cel en tbs met dwangverpleging. Hij stak Ximena in februari vorig jaar 20 keer met een mes toen ze op zijn bed lag te slapen. 200 basisschoolleerlingen hebben woensdag een bezoekje gebracht aan de TU Delft. Ze mochten daar speelgoed testen dat door eerstejaarsstudenten is ontworpen. De kinderen bekeken onder meer of de ontwerpen leuk en handig waren. Het speelgoed komt niet in de winkel, het ging alleen om een studieopdracht.